wij gaan zelf al de berekening wat maken voor de takken hier. Ja, dat weest echt mooi dat we misschien van 4 of 5 naar een 20.000 gaan om kost. Nou, dat is gewoon net op te brengen. De dreigende sluiting van het dorpshuis De Jister in Twijzerheide. Ze krijgt voor de winter komt de rekken van het energiebedrijf. En daarmee is het onwis of de bennenopvang, het Putterbwatersplak en de taallessen voor Oekraïense vluchtelingen hieraan nog wel plak vinden kunnen. Als er net een oplossing komt, en men is er wel met dwaande, maar er zal in tijd een oplossing komen, Matte, want oors dan moet je de zaak tijd van vanzelf. Want je kan hier echt net wijzen zonder een beetje verwarming. Nou, dat werkt het net en het is zo dus dat wij verhieren hier voor bennenopvang en voor Putterbwatersplak. Ja, en die bandjes kun je ook net in de kelder zetten, dus je moet er stoken. Van der Veen hoopt het op een financiële regeling van nu de oerheden. Wat het voor het dorpshuis extra dreig maakt, is de actuele discussie over wol of geen nij MFC in Twijzerheide. Als er wol een nij MFC komt, dan had het geen doel meer om extra te investeren in de Jister. Daar komt van de week ook nog uitsluitsel over, maar op dit moment weten we net wat er zit te gebeuren. Maar wij houden dus het ook beter wat dat onbelangrijk, want als wij hier solitair als dorpshuis blijven, zonder huishierders, vaste hierders, ja, dan kunnen wij hier ook niet draaien. Dus dan komt dat probleem er ook nog bij.